In Romte sjoggen we deze week wat de plannen voor een tjeenstercentrum bij de Vinken in Koudem betjutten voor de leefbruns in het dorp. Kunnen de plannen voor de nieuwe Wimwijk in de Pijnemieren definitief teruggaan? En vertelt oud-oereldirecteur Joop Mulder wat zijn rol is bij de bouw van de terp van de toekomst. In de Pijndermieren is de kogel tro de tjerke. Haaien en Hilde Sietsma, die midden in het gebied wenjen, hebben haar een bezwierd in de komst van de nieuwe bewoners in Lutsen. En daarmee is een juridische procedure bij de Rivesteert in de bouw van de goed 40 wenten van de baan. De Sietsma's kunnen een stuk langkeepje, betrof ze haar een hiem en daarmee haar een privacy vergrutje kennen. Nou ja, sure, wie wij, ja, dat maakt een hele grote plezier en die meesten moet ik bij je. En dat begrijpen wij ook. Dus we zijn ook van, wie maak ik met hem terug door? En we hebben je zin om een hele grote energie en nog meer zin te steken in iets, ja, wat voegt het op een gegeven moment af. En dan wordt het op een gegeven moment zo'n padstelling van alleen wij. En ik denk, nee, dat willen wij niet. Daar zitten we niks meer op. Dus daarom gaan wij zijn, oké, we gaan maar akkoord. Het leven bestaat uit compromissen sluiten en dit is ook een compromis wat we sluiten hebben. Nou, je bent tevreden naar je privacy helemaal je vrijheid horen kennen, maar we weten ook wel dat dat net reëel is in dit. Dat men nou bezig is met dat men hier in de Pijnemieren hebben. Nou, het is in principe een akkoord waarvan we denken dat de bijsmaak voor het zal. Dat hoop je wel. Dan is het verklaard, dan zeggen we oké, we maken nog verder. Zand erover en we maken het beste van mij. Dus eigenlijk klei zien te regelen uit zwarte haan. Ja, kijk, als we die... Op het kantoor van Sense of Place wordt het werken. Onder oren om ervoor te zorgen dat de terp van de toekomst er echt komt. Oprichter en oud-oereldirecteur Joop Mulder had de terp adopteren als een van de projecten van landschapsarchitectuur die het langs de Waardzeekust verriezen matten. Met schapen doen we helemaal niks. Maar schapen zijn wel... Ja, dit is eigenlijk de kaart zeg maar, van het hele gebied waar wij ons bezighouden. En deze gaan van fantasie tot werkelijkheid, om het maar zo te zeggen. Dus er zitten nog een heleboel projecten bij die heel pril zijn. Het zijn allemaal wel projecten waarvan we zeggen van nou... We denken dat het wel gaat gebeuren de komende jaren. Maar we hebben gemerkt hoe verschrikkelijk traag het gaat. Omdat je met die vergunningverlening en met de financiering ervan. Het een wacht op het ander. En ja, het zijn natuurlijk wat dat gaat. Ja, is het gewoon een lange adem hebben, zeg maar, om het voor elkaar te krijgen. De terp van de toekomst is een van de voorbeeldprojecten. Toen het dorp Bleia mij vroeg om een vergadering bij te wonen, om eens te kijken van wat ik daarin zou kunnen betekenen. Toen kwamen we snel tot ontdekking dat hun idee, hun droom, best waargemaakt zou kunnen worden. Eigenlijk is mijn taak alleen nog maar om het te begeleiden. Dus vanuit Sense of Place zorgen we voor de vergunningverlening, we zorgen voor de financiering, we zorgen voor het feit dat het allemaal komt. Alleen het dorp bepaalt uiteindelijk het beeld van wat er daadwerkelijk komt. Sense of Place wil de streek net alleen nog mooier maatje, maar ook het toerisme in dit gebied van Krimp stimuleren. De bedoeling dat we ons richten op slow tourism. Je hebt cultuurtoerisme, wat in de loop der jaren eigenlijk twee soorten toerisme is geworden. Dat is het fast tourisme. Dat zijn de Japanners en de Amerikanen die in 7 dagen Europa willen zien. Maar we hebben ook slow tourisme. Dat zijn de mensen die zeggen, nee, wij gaan lekker op de fiets. Wij willen dat prachtige landschap beleven. En dat is eigenlijk het vorm van toerisme wat we aan willen trekken. Dat we zeggen, nee, beleef het landschap. En kom niet even snel met je fototoestel hier kijken. Maar zorg dat je echt geniet van de schoonheid van het noorden.
Piet Zonderland komt krekt van een oerlis in zorgcentrum De Vinken in Koudem. Together met oren dwarpsbewoners zit er in de commissie die het in de nieuwe kas, het nog te bouwen tjenestencentrum bij De Vinken, allerhande activiteiten van de groentillemat. Zodat net alleen nog de oude Rijn van De Vinken, maar ook de bevolking uit Koudem en omkrieten hoe de vlie komt in de kas. Goed voor de leefbaarheid in het dorp. Ja, wij willen eigenlijk de tweede helft van januari, misschien begin februari, want het moet al nog gepland worden, willen wij eigenlijk een soort van inloop organiseren. Net alleen nog voor de politiek, maar ook voor de burgers. Dat mensen zien kennen wat er gebouwd wordt en wat er straks eigenlijk in de kas plak vinden kan. Hoe het eruit ziet en wat mensen zeg maar, in de tuin eventueel dwang kennen. Dat de vrijwilligers een belangrijke taak krijgen in het geheel, ja, dat zie ik wel zitten. Ja, de drive is misschien wel dat ik wat een dwarpshart heb, dat weet ik niet. Als de zaak sloopt wordt en de eerste peel gaat er gewoon in, nou dan komt het wel goed. Zonderland hoopt dat de activiteiten in de kas mensen uit de hele regio loeken zullen. En goed voor de middenstand in Koudem. Ik ben echt van plan om daar een regiofunctie te doen. En dat mensen hier ook maar de mensen die welzijn nodig hebben en zorg, dat die dus hier ook in het dorp komen te boodschaping. En dat mensen in het dorp komen te boodschaping, dan kunnen winkels bestaan blijven. Zelfs ik dwaande bij een project in de eigen omjouwing, stuur dan een foto in via romte.tv en win mooie prijzen. Hier hebben we het portaal hiervoor. Daar komen we er door. Noter bouwd worden mij in de Pijnermieden zit initiatiefnemer van de plan, Jentje Steegstra, met technisch tekenaar Mink Visser om tafel om het ontwerp van zijn hoes te bespreken. Steegstra is verrommen, nou het laatste bezwier in Lutsen is. Want de plan hien oors wel een vertraging oprinnen kind. We zijn uiteindelijk, ik als kopers en als bestuur van de kopersvereniging en de vereniging van de eigenaren, ben we hartstikke blij dat het z'n vier is. En dat we nou ook eigenlijk los kennen. Nou, even het plaatsje in 3D. Daar gaan we even het oerzicht pakken. Er even omheen. Dit is de oostkant. Dus komt de licht in en dan kun je de keuken en alles erin tekenen. De keuken en de etenstafel, Maas ontbijt. Nou, daar sta ik al. Dit is de traphal. Nou, hier kerst ik weer in het model. Dit is aan de oostkant. Ja. Dus hier komt de jongzinnen. En daar ben je weer rond. Zijn ambitie, zijn technische ambitie, zijn energetische ambitie van deze woning die leidt net heeg, net superheeg, maar nog heger. Het is isolatiewaardes en alles outtapen en het is de lotte leidt heel heeg. Het is ik neem het een passief hoes. Passief betekent een hoes met een extreme isolatie, dus een hele goede winterjas, zodat je heel weinig energie nodig hebt om het te kunnen verwarmen. Zo, het raam in mijn kantoor, die ga ik op een vlier zet, die hier is wat heger. Het is ontworpen vanuit de natuur. Passief bouwen betekent als de sjors naar zonnestand, naar oriëntatie op de kavel, skaat uit de omgeving. Dus ik ga heel bot jongen naar west in Bjemmen, obstakels. Dus in feite had de natuur en de zinnestand, de zonnevang, het hoes met zinnen vangen om voldoende energie te kunnen genereren, dat had eigenlijk het ontwerp maken. Binnen jou zelfs ek dwaande mij een mooi project? Stuur een foto naar romte.tv en win mooie prijzen. Ore weekend joggen we bij Jeroen Wiersma van het kenniscentrum Landskip van de Grenzer Universiteit. Wat vindt hij van de nijbouwplannen in de Pijnermieden? En wordt er volop snoeid in de bosken bij Orde Bekeep om de boel in de warde te krijgen.